allemaal een doempaal. We hebben een route aan het bekijken. Je hebt nog een lichtje achterop, zie ik. Ja, lichtje belangrijk. Voor de veiligheid. Dat is de enige reden dat ik de hele dag achterop mag rijden. Dus relaxed, dat is een slimme zet van. Oké. Okay. Tactisch. Hoeveel atmosfeer heb je erop gedaan? 5,0, 5,1. Oké. Okay. Top. Ton, wat voor etappe is het vandaag? Relatief vlak, axel, met een paar heuveltjes. Eén gecategoriseerd voor de vierde categorie. Nou, de volgbussen achter de groep met renners. Dus zo gaat dat iedere dag. Dat is een hele stuk. We zijn in aantocht, nog een kwartiertje misschien. Nou, mooi. Dus dan moeten we het brood losnijden. Ja, fijn hè, die schijfremmen. Nou Paul, wat ben je allemaal aan het eten? Wat neem je zoal op de lunch? Vooral hartig, Axel. Hartig, oké. Okay. Als het maar hartig is. Want tussentijds eet ik jelletjes. Jeroen, wat neem jij nou te eten? Ik zie daar een bakje met een lepeltje. Wat is dat allemaal? Ja, yoghurt met muesli en honing. Oké, okay. En nog tomaat en brood. Dus dat is wel heel afwisselend. Tomaat moet ik van René Marcus eten. Dat is tegen de kramp. Oh, oké. Okay. Nou, goede tip voor René. Ik kan het weten. Gaat goed, man, hè? Altijd lekker zo'n klimmat, leuk. Wordt warm, hè? Ja, het begint nu warm te worden. Ja, het begint nu warm te worden. Finish! Top. 16! Ja, 16! Goed gedaan, man. 16. Helemaal super. Zit er weer op, man. Ja. Weer een etappe. Echt? Yes. Nou, het is een eetje. Heel goed. Nou, Axel, bedankt. En ik had gelijk 29 achtermiddel tussen de 28 en de 30. Prachtig! Is een fik. Op de dames, ja, maar Wiege, wat ben je allemaal aan het doen? Oh, ik ben aan het shaken voor mijn recovery drink. Oké. Okay. Eiwitten. Oké. Okay. Nou, mooi. Dus het herstel begint nu al. Herstel begint nu en anders stap ik gewoon. De drank gaat erin. En daarna moeten de fietsen weer in de bus. Stuk, voorzichtig, kleedje ertussen. Netjes voor, achter draaien. We gaan onderweg naar het volgende hotel. Johan, kan jij daar wat over vertellen, het volgende hotel? Jazeker, wij zijn onderweg naar hotel, restaurant Campanile. Ah, Campanile. Campanile, dat ligt in Bolène. Ik weet wel dat het 75 kilometer van Nîmes af ligt. En daar zijn we nu mee bezig om die afstand te overbruggen.